Goedenavond, het is zondag 1 december en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws. De identiteit van de 2 overvallers die in mei 2017 de Lidl-supermarkt in Sas van Gent overvielen is bekend. Dat zegt de manager van de supermarkt. Aan de ene kant ben je opgelucht, want dat tuig moet natuurlijk gewoon van straat af, dat is duidelijk. Aan de andere kant, alles wordt opeens weer opgerakeld. En dat doet met mij, maar ook natuurlijk met de personeelsleden die betrokken waren die dag, doet dat enorm veel. Want wat gaat er dan door je heen? Wat gebeurt er dan? Ja, dat is eigenlijk niet te omschrijven, maar net wat ik al zei, samentrekking van de huid, emotie. Toch gaat nu nog na 2,5 jaar je ademhaling weer feller en sneller. Dat is iets wat ik niet goed kan uitleggen. Van der Hoef en het personeel werden lange tijd gegijzeld door de overvallers. Uiteindelijk gingen die er vandoor met de geldladers en de inhoud van de kluis. Lange tijd tastte de politie in het duister over wie de daders konden zijn. Een oproep in het programma Opsporing Verzocht leverde 50 tips op. De daders zijn achterhaald via DNA-sporen die ze hebben achtergelaten op de tie-wraps die ze gebruikten tijdens de overval. Een van de overvallers is tijdens een ander vergrijp doodgeschoten door de politie en de ander zit vast in België voor een andere overval. Wanneer die verdachte voorgeleid wordt aan een Nederlandse rechter is nog niet bekend. Geen boeken lezen bij het ZB Planbureau en Bibliotheek van Zeeland in Middelburg, maar naar mensen luisteren en kijken. Onder meer een rapper, een veteraan en een veganist zaten zaterdagmiddag klaar om hun levensverhaal te vertellen tijdens Human Library. Nou, Levende Boeken of Human Library gaat over vooroordelen. Iedereen heeft vooroordelen, is ook helemaal niet erg. Maar door in gesprek te gaan met een levend boek raak je bewust van die vooroordelen. En we hopen dat daar meer begrip ontstaat. Mensen gaan nadenken over zichzelf en de wereld om hen heen. Human Library werd voor de 3e keer gehouden en is er volgend jaar weer. Dan in de bibliotheek van Vlissingen. In de 3e divisie won Goes gisteravond op eigen veld van VVOG uit Harderwijk. Dit is het eerste doelpunt. Na een prachtige assist van Mart de Croo is het Daniel Wissel die 1-0 scoort. Goes is in vorm de laatste weken, won de afgelopen 2 wedstrijden en krabbelt langzaam maar zeker op uit de degradatiezone. Dit is vlak na de 1-0. Steve Schalkwijk met een lage schuiver en alweer zijn 10e doelpunt van het seizoen. Betekent 2-0 voor Goes en dan is de wedstrijd eigenlijk wel beslist. Er komt ook nog een penalty voor de thuisploeg. Weer gaat Schalkwijk achter de bal staan. 3-0. Hij is nu ook de topscorer in de 3e divisie. En Goes kan omhoog kijken, want de vorm is eindelijk gevonden. Het geloof is terug en het loopt. Dus ik ben zeer tevreden. Zo simpel? Ja, voetbal is een simpel spelletje, zolang het maar uitpakt. Nee, ja, weet je wat het is? We hebben gewoon plezier en dat zie je terug in ons spel en dat pakken we op onze punten. Dan naar het voetbal van vandaag in de eerste klasse. VC Vlissingen aan de bal tegen TOGB en het wordt 1-0 door Etienne Mali. De wedstrijd wordt in Berkel en Roderijs gespeeld en de voorsprong voor Vlissingen is verrassend, want TOGB is de koploper in deze klasse. Maar dan komt de thuisploeg terug. Een afstandsschot van Jay Zandbergen betekent 1-1. En Vlissingen kan dus weer helemaal opnieuw beginnen. Sterker nog, dit gebeurt een minuut na de 1-1. En het is gelijk 2-1 voor de thuisploeg. Rob Gerritsma is deze keer de doelpuntenmaker. Dan naar de tweede helft. Het begin daarvan met Thomas de Rijken. Goeie actie van de linksbuiten. Nog altijd Thomas de Rijken. Voorzet op Gino Zupelli en die scoort 2-2. En Vlissingen is dus weer langs zij. Beide ploegen krijgen na die gelijkmaker nog kansen om de wedstrijd te beslissen. Dit is in de slotseconden nog een hele grote voor Vlissingen. Nicky van Merrienboer, waarom schiet je niet zou je zeggen. Maar hij blijft dribbelen en verliest dan de bal. Eindstand 2-2. Ruime samenvattingen en reacties zie je straks in Omroep Zeeland Sport. Deze is voor alle Zeeuwse hulpzinten en pieten. Want met nog maar weinig tijd op de klok is het rennen, vliegen en vooral opschieten. Inkopen, dichten, het moet allemaal ad hoc. Ik ben al 3 dagen cadeautjes aan het kopen en dit zijn de laatste die ik nu heb. Want, hoe lang bent u vandaag al op pad? Nu ben ik een uurtje, maar gisteren ben ik 3 uur onderweg geweest en de dag daarvoor ook 3 uur. Dus Het is niet te doen. Het is genoeg. U zit ook goed in de tassen. Was het stress vanmiddag? Ja, best wel. Nog even snel wat verzinnen en Verzinnen zelfs. ook nog, ja. Ja, maar dat is genoeg.
Even luisteren naar deze beste man. Hij heeft een winkel vol speelgoed staan en weet wat de Sint het beste geven kan. Want dit is waar kinderen nu hard op gaan. Nou, geen gewone knikkerbaan. Het is een knikkerbaan die of je helemaal zelf gaat opbouwen. Waarbij je dus wat technisch inzicht krijgt. En waarbij je echt superleuke banen kan bouwen. Knikkerbanen zijn dit jaar dus niet aan te sjouwen. Maar er is meer waar kinderen nu van houden. Je ziet natuurlijk dat voor mij een grote telefoonmaatschappij zegt van even wat minder die telefoonmama. Nou, veel moeders en vaders doen dat ook. En gaan weer snelle, makkelijke kaartspelletjes doen. En voor wie er geen gedicht meer uit kan vloepen en het niet meer zitten ziet, kan altijd nog de hulp inroepen van een andere hulppiet. Nou, alsjeblieft. Fijne dag. Een vrij koude dag met hoge bewolking en een beetje zon was het. En ochtendrood water in de sloot is vaak de aanwijzing, maar vandaag dus niet. Het was droog weer, maar er stond wel een frisse noordoostenwind. Er was ook een beetje vorst aan de grond vannacht, maar dat was vanochtend vroeg al voorbij. Wel bleef de rijp nog even op de bladeren zitten. En dit werd omschreven als een voederzwaan, is veel werk ingestoken. En hier is ook nog een beetje schaduw op de tafel te zien. Morgen is het wat helderder, want vanavond en vannacht draait de wind naar noord tot noordwest. De sluierbewolking is morgen weg en we krijgen heldere opklaringen en wat stapelwolken. Later vannacht is er kans op een enkele bui van zee. Overdag zijn er verspreid een paar kleine en kortdurende buien. Maar er zijn vooral vaak opklaringen. De wind is matig uit het noordwesten en de maximumtemperatuur is 7 à 8 graden morgenmiddag. Na morgen volgen 2 rustige dagen met een zwakke veranderlijke wind. Beide dagen kan er mist zijn in de nacht en ochtend, maar de zon zal er zeker aan zee ook goed bij zijn. Maxima tussen 6 en 8 graden en pas vrijdag komende week is er weer kans op wat regen. En tot zover het Zeeuwse nieuws. Hierna nemen de sportcollega's het over met Omroep Zeeland Sport. Voor nu een fijne avond.